Kijkers, welkom bij een nieuwe video hier op het Kakorps. Ja, vandaag spelen we Clash Royale. Laat een like achter. En ja, gisteren dus die video over ik gehackt ben. Hij is wel goed ontvangen. Alleen, ja, het is wel gewoon vervelend. Ik heb al een bericht gestuurd naar Supercell. En ik hoop dat ze het kunnen fixen. En ik hoop dat mijn naam nog een keer mag gaan veranderd worden. Sommige mensen zeiden, vonden het heel jammer dat het gebeurd is. En zeiden, ja, het komt wel goed en zo. Bedankt voor die mensen. Er waren ook mensen, ik ga die facecam even wat mooier zetten. Mooi. Er waren ook mensen die zeiden hard voor je. Deze voor jou. En er waren mensen die zeiden fake. Ja man, ja, ik ga echt expres mijn naamverandering Corps Royale L, want dat staat zo mooi. Nee, tuurlijk niet. Tuurlijk is het niet fake. Maar, wat misschien wel fake kan zijn, maar het is wel een officiële leak, is over Clan Battles. En ja, misschien zag je het al bij andere Clash Royale YouTubers. Clan Battles komen er waarschijnlijk aan in de volgende update. Want Supercell, mensen van Supercell, lekte foto's van de nieuwe knop die er gaat komen in Clash Royale. En ze stuurden zich zo'n klein fotootje, en daar weer een fotootje, een deel zeg maar, van de knop, nog een deel van de knop. En als je die delen bij elkaar zet, dan ziet het er heel erg naar uit dat er Clan Battles staat. En waarschijnlijk wordt het dus Clan Battles, de nieuwe knop in Clash Royale. Natuurlijk nu de battle, of de vechtenknop. Ik heb hem op Nederlands staan. De vechtenknop. Maar je hebt natuurlijk ook, ja, je hebt die nu. En waarschijnlijk komt er dus nog een knop ernaast misschien. Of een op andere pagina ergens. Nog een knop met Clan Battles. En mij lijkt dat zo ziek. Als er Clan Battles komen in Clash Royale. Ik ga dat dan zeker heel veel spelen. Ik heb er nu al zin in. Maar zeker weten doen we het niet. Alleen het ziet er wel heel erg naar uit dat er Clan Battles komen. En wat het dan precies inhoudt, weet letterlijk helemaal niemand. Behalve Supercell natuurlijk lekker zelf. En ik denk dat het een soort van Een beetje te vergelijken is met Clan Wars. Van Clash of Clans, een beetje dat twee clans tegen elkaar gaan strijden. En dat je dan gewoon op die knop drukt en dan wacht hij en dan kijkt hij of er iemand anders is van een andere clan online. Dan gaan ze tegen elkaar. En wie dan uiteindelijk de meeste cups heeft of de meeste overwinningen heeft, die wint. En wat hij dan wint, ik heb geen idee. En wat je eraan hebt om te winnen, ik heb dus geen idee allemaal. Maar ik denk dat het zoiets gaat worden. Maar we zullen het zien. In ieder geval, ik hoop echt dat het gaat komen, want ik vind het ziek. Maar we gaan beginnen. We gaan wat potjes online spelen. Niet met dit deck, maar met dit deck. En ik twijfel nog over of ik die baby draak wel zo chill vind. Het is natuurlijk weer 8k om te uppen. Eigenlijk moet ik ook deze uppen. Dus ik heb het goud hoor. Ik heb gewoon het goud daar niet van. Alleen ik twijfel of ik het wel wil doen. Want er zijn ook andere dingen zoals... Welke was het ook alweer? Even kijken. Wat wou ik nou? Oh ja, ik wil weer mortier gaan spelen. Want kijk. Kijk of hij nog hoog staat. In ieder geval Bob, niet Bob de Rock. Wie was, het was, waar staat hij nou? Wacht even. Hier, bijvoorbeeld Quinten staat heel hoog met mortier. Merlijn niet. Oh, het is een beetje gezakt. Waar staan nou de vrienden met de mortieren? Nee, natuurlijk Mark niet. Oh, nou, Daan. Oh, misschien moet ik dit lekker zacht testen. Nou, in ieder geval, ik wil mortier gaan spelen. Oh, hij is een beetje gezakt. Ik bedoelde dus eigenlijk Ronnie, die laatste eerste van Nederland stond. Niet met dit deck. Hij heeft het weer veranderd. In ieder geval met een mortierdeck. En ik wil het dus ook gaan doen. Ik wil ook mortier weer gaan spelen. Want mortier blijft mijn kaart. Het is en blijft mijn kaart. Dus ik wil het eigenlijk gaan spelen een keer weer. Maar helaas is mijn mortier level 9. En dat kost heel wat goud. Want eerst nu 8000. Daarna 20.000 voor level 11. En dan 50.000 voor level 12. Dus dat kost heel veel goud. En ik wil het wel gaan doen. Maar dan moet ik dus eerst goud versparen. En daardoor twijfel ik of ik deze twee dingen wel wil uppen. Aangezien ik ook met mortier wil gaan spelen. Maar in ieder geval, we beginnen nu met Golem. Die we ook level 6 hebben. Heel ziek. We gaan kijken wat we kunnen doen. Ik hou nog dus eventjes die babydraak op level 4. En ja, we moeten natuurlijk ook heel veel crowntjes gaan halen. Want het is weer begonnen, jongens. De clan chest is weer begonnen. Al het feest. Ik was de vorige keer vergeten om mensen op te noemen. Of niet vergeten eigenlijk. Ik had geen tijd om langs alle officiële... God, mon dieu. Langs... Oh, snel. Heel snel ridderkop. 1 arts zou leven blijven. Fijn. Normaal had ik altijd langs alle officiële Dutch Corps clans. En kijk ik wie de meeste crowns gehaald heeft. En dan krijg je een mini shoutoutje.
En normaal doe ik dat dus altijd naar elke clan chest. Alleen deze keer niet, omdat ik dus op vakantie was en ik te laat was. Wel wil ik nog even, toch nog even een shout-outje geven aan Lars uit Dutch Corps 2. Want die wou die heel graag. Alleen ik was gewoon simpelweg te laat. Ga iets inzetten. Oké, we gooien gewoon blissen. Ik was gewoon simpelweg te laat met zo'n video maken, omdat ik gewoon net terug was. En ik had gisteren geen tijd. Want ik was dus naar de Amsterdam Arena. Naar de Amsterdam Arena. Voordat... Hoe heet dat ook alweer? Voor dat Get Owned gebeuren. Voor die villa of mansion waar ik dus in kon gaan komen als ik het won. Maar ik won het niet, want ik had dus heel anders verwacht, hè. Ik dacht dat ze gewoon ging kijken naar hoe goed je voor de camera bent. Kennelijk was het dus niet zo. Ze gingen vooral kijken naar hoe goed je FIFA kan spelen. Oké, het was dus echt meer een FIFA-toernooi. En Clash Royale kan ik wel wat van, maar FIFA... kan ik nou niet echt heel veel van. Dus nou, ik ben niet heel slecht of zo, maar ik ben ook niet super goed. Dus ik vond het helaas niet. In mijn pool werd ik derde. En je moest bij de top 2 eindigen om in ieder geval door te gaan. En dat was ik dus niet. En ik ging dus helaas niet door naar de volgende ronde. Jammer, maar ik kon er ook niet veel aan doen. Ik ben gewoon niet een FIFA-speler. Meer een Clash Royale-speler. Maar ik vind het natuurlijk wel jammer. En helaas, wat ook heel erg jammer is, is dat nu mijn toren gepakt wordt. En dat mijn baby draak dood is. En dat hij waarschijnlijk nu... weer genoeg heeft voor Elite Barbs? Nee, kennelijk niet. Oké, ik doe even snel die minions kop. Ik wil in ieder geval... Oké, nog één minion leven houden dan? Nee, dat kunnen we niet. Oei. We zitten wel een beetje in de problemen nu. Ik ga denk ik een golem hier droppen. We gaan nu via de andere kant, denk ik. Ik laat het, de rest nou een beetje gaan. Ik drop lekker de golem hier. Dan hoop ik niet dat hij met E-Barbs nu komt. Nee. Wel. Heel slim van jou, hoor. Heel slim. Ik ga Arches hierachter doen. Ik denk dat dit wel prima is om te verdedigen. Gaan we gunstelingen doen. Ik laat die E-Barbs een beetje damage doen. Want dat maakt me niet uit. Het is toch mijn kroontoren. Die heeft natuurlijk altijd al veel meer levens dan mijn main toren. Hopelijk kunnen we nu die toren pakken. Dat kunnen we zeker. En dan moeten we even kijken... of we gelijk dan ook zijn andere toren kunnen pakken. Ik doe de golem. Hopelijk vindt hij het nu heel eng. En durft hij nu niet in de avond te gaan. Maar waarschijnlijk doet hij dat toch wel. Hij doet het toch wel. Heel slim van jou. Ik ga dit lightningen. Zo. Boom. Oh, nee. Arches even. Arches in het hoekje. Als we die push kunnen stoppen van hem met die e-barbs, dan zijn we binnen. Want dan winnen we het namelijk. We drie kruiden hem ook nog eens bij. Dan hadden we beter voor de drie kruiden kunnen gaan. Aangezien we dan natuurlijk meer kruidjes krijgen. Maar wow, wat was dit close. Dat was echt close. We pushen wel weer lekker. Even een kruid chestje openmaken. Wat zit erin? Wat koboldjes. Wat hoorde gunsteling. IJs golem. En een golem waar ik er nog 99 van moet. Ik heb natuurlijk net level 6. Mijn allereerste level 7. Epic. Maar we zitten redelijk hoog. Moet je kijken. Wacht eventjes hoor. We zitten gewoon lekker in die top 200 te chillen als het goed is. Volgens mij gisteren. Net nogal wel met mijn vorige cups. Ja hoor, 143. We doen het gewoon lekker. 143ste. We gaan ook gewoon lekker door. En ik twijfel dus heel erg over die babydraak. Wil ik hem uppen? Ja of nee? Ik denk dat het een ja wordt, aangezien ik nu met level 4 babydraak prima speel en ik kan er gewoon level 5 van maken. Hetzelfde geldt voor de pomp. Die kan ik zelfs naar level, misschien zelfs wel level 9, in ieder geval level, pomp naar 9, in ieder geval level 8, dat was het. Hé, wat heb ik moeite. In ieder geval naar level 8 kan die. Ik doe even de minions erachter, zodat die mortier maar 1 hit kan doen op mijn toren. Maar erg lekker vind ik het niet nu. Ik weet nou niet, mortier is meestal wel een counter voor golem. Golem is een counter voor mortier. Alleen niet als hij dat hele goedkope mortierdekje heeft, waardoor hij zo snel kan schakelen naar nog een mortier. Nee, dat heeft hij niet. Hij heeft namelijk een Royal Giant Mortier deck. Misschien wel hetzelfde als Ronnie. In ieder geval Mortier Cycle namelijk. Wat dus Ronnie speelt. En heel veel mensen die heel hoog zitten met een Mortier in Nederland zeg maar. Die spelen dus Mortier Cycle. Dat kan nog wel erg vervelend zijn voor een Golem deck. Aangezien je dan heel snel moet doorschakelen. Ik ga even de babydraak doen. En dat je dan gewoon simpelweg te laat bent. Ik ga nog even één pompje neerknallen nu. Denk ik. En dan zijn we waarschijnlijk een beetje in probleem al continu met zijn... met zijn mortier. Maar ja, dan moeten we daarmee leven, denk ik dan maar. Ik ga dit... tegenstander heeft gevecht verlaten. Ja, ik kan nu toch weinig pushen. Ik ga even een log neerknallen hier. Zo, en hij doet weer mee. Nou, dan hebben we toch even aardiger zijn voor deze vent. Ik ga de golem in de back doen. Hij heeft heel wat verloren, zeg maar. Wat elixir verloren, omdat hij er niet was. Oh, die knight was heel slecht. Jammer, ik wou die knight net op tijd droppen. Maar dat heb ik nu niet kunnen doen. Ik doe even de arches hier zo, om zijn arches te killen. Waarschijnlijk gaat mijn toren er nu bijna aan. Maar we komen wel...
terug met een counterpush. Een hele grote ook wel. Ik hoop niet dat hij Inferno heeft. Dat hoop ik niet, want ik heb nu even geen elixir voor de lightning spel. Helaas zijn is die Ice Wizard gericht op mijn minions en niet op mijn golem. Ik gooi gewoon gelijk nog een golem bij de brug. We gaan gewoon de druk erop zetten. Ik doe de ridder hier zo. Arches doe ik hierop. Die doe ik hoog. Hopelijk kan die mortier daar niet bij. Nee, volgens mij niet. Ik log even die prinses. Die arches moeten wel even leven blijven. Ik durf een baby draak erachter. Oh. Wat een actie is dit toch. Wat een actie. Ik drop ook gewoon maar random dingen. Dat is het eigenlijk uiteindelijk met een golem deck. Je dropt gewoon random dingen. Ik wacht eventjes zo tot die mortier dood is. Dan kom ik met mijn arches. Dan moet ik eventjes zo weer mijn log gooien. Ik ga hem gewoon gooien nu. Hoppatee. Ik denk dat we die toren nu hebben. Hopelijk. Oh, kom op. Strijd voor die toren. Top, we hebben die toren. En ik ga die toren van mij nooit meer kunnen verdedigen. Daarom, ik laat die Royal Giant gewoon lekker gaan. Daarom begin ik weer rustig een nieuwe push. Ik gooi wel even wat minions erop. Zodat niet die Royal Giant richting de 3 crown gaat. Nee, dat gaat hij nu dus niet. Maar wel even rustig dus die minions erop. Zodat hij dus niet voor de 3 crown gaat. En ja, tuurlijk pakt hij nu mijn toren. Maar dat vind ik nou niet heel erg. Want dat had ik al kunnen verwachten. Ik ga het even loggen zo. Dan pak ik, de mortier. En de prinses. Is die mortier dood? Die is nu dood. Dan kan ik komen met archers. Kan ik komen met gunsteling. Waarschijnlijk komt hij met barbaren. Exact. Komen met baby draak. Dit deck is zo overpowered. Aangezien als je eenmaal gewoon meer elixir hebt. Kan je gewoon random. Je hoeft niet eens slim te zijn voor dit deck. Je hoeft gewoon dingen te droppen in zijn base. En ja, dan heeft hij gewoon bijna, is hij bijna kansloos. Ik ga eventjes een bliksem gooien. Hoppatee, ik denk dat het dan GG is. Weg met die Ice Wizard. Hoppatee, we hebben weer gewonnen. Lekkere video nu. We klimmen en we klimmen. Het mag ook wel met een golem level 6. Maar ik vind het gewoon zo'n chill deck. Je moet gewoon gewoon elixir voordeel opbouwen. Kijk zijn record. Hoger dan die van mij. Lekker. Zo. Lekker. Mooi. Nee, maar je moet dus een elixir advantage opbouwen met dit deck. En als je dat eenmaal hebt, ga je hem. En dan ga je er gewoon vol in. Met een golem, met een babydraak erachter, met een knight erachter, met meer. Eigenlijk gewoon die golem en al deze dingen mag je er gewoon random achter gooien. Als je natuurlijk een beetje weet dat hij je golem verdedigd bent. Met Meenor bijvoorbeeld. Doe dan gewoon een baby draak en arches erachter. Je moet ook een beetje kijken. Het is natuurlijk niet helemaal blind. Maar als je gewoon een pompen neer kan zetten. En voor de rest gewoon, gewoon kan overleven, zeg maar. Tot wat dubbel elixir is. Nou, dan ben je bijna zeker met dit deck. Dus lekker gespeeld. We gaan even kijken waar we staan. In de top van Nederland staan we top 100. Net niet. 107ste, denk ik dat je dat zo zegt. Redelijk lekker. Ik ga gewoon meer crowntjes halen nog voor de clan chest. Ik hoop dat jullie genoten hebben van de video. En ik hoop dat dus echt die clan battles gaan kopen. Ik zie hem in de volgende video. Gaan komen. En ik zie hem in de volgende video. Bedankt voor het kijken en tot dan.